Yo, kijkers van Online Games en welkom terug bij een gloednieuwe aflevering van FIFA 19 Ultimate Team. Ja, vandaag gaan we natuurlijk geen wedstrijd spelen, hebben we vorige week gedaan. Volgende week pas, wat gaan we vandaag doen? We moeten denk ik wat meer spelers hebben, denk ik. Dat sowieso, en misschien kunnen we nog een ander stadion zelfs kopen, want we hadden geen gekocht, we hebben die gratis gekregen. Dus we zullen het zien, laten we gewoon eerlijk beginnen. Ja, het komt helemaal goed. Ja, goed. Goed. Oh, wat is dit? Hey, FIFA's, we have made an adjustment to the flowing division level. Division 10 tier 4. Was inkoopgroepes. Ja, joh. Is goed zo. Hey, ik heb winkel 3. Dus waarschijnlijk. Zullen we. Ja. Kijk. 12 items. 4 items en nog 4. We beginnen gewoon met een brons pakket. Waarschijnlijk krijg je dus ook meer spelers, een stuk of 10 spelers. Lijkt er in de allergie 60, 63. Niet goed. Ik vind het niet goed. Nee, niet goed. Kijk. Oh. 62. Laten we die. Die teams behouden, die staan daar. Alles wat ik niet wil, moet weg. Oké. Hij en hij. Deze mag daar, die gaat daar. Die mag daar en die mag daar. En de rest gaat verkopen. Teams verbessen. Team snel verkopen. Ja. De rest die heb ik behouden. Hier, ik hoop gewoon spelers. Geen huurling, gewoon echt. Echt spelers. Hoop. Geen huurling, gewoon spelers. Kijk! Dit zijn spelers die we kunnen gebruiken. Centrale middenveld doen. Dat zijn spelers die we kunnen gebruiken. Even kijken of wij hier nog wat. Spelers contactie deze. Gaan we die. Die teams bevestigen. Team. Ja. Die weg, de rest die houden. Hier ook weer wat spelers. Daarmee kunnen. Oeh, contracten allemaal. Mooi. Die zijn erbij, zo. Oké. We hebben nu 24 spelers. Dan denk dat we onze basis even in gaan doen. Actief select. Dat divisie 9, hij is weg. Ik moet hem vervangen. Hij heeft een rode kaart. Hij heeft nog 6 wedstrijden, dus laten we de rest op de reservespelers erbij doen. 1, 2, 3, 4, 5. We zijn er 6. Nieuwe hem mee. Spelers zoeken. Oh nee. Terug. Ik heb iets verkeerds gedaan. Spelers toevoegen. En de wijk zo. Zo. Jij erbij. Jij. Zo.
dat wordt niet. Hij heeft geen contract meer, dus we kunnen wegdoen. Ja, die kan weg. Ja, daar hebben we niks aan. Weg ermee. Dan. Hebben we eigenlijk nog... Wat is dat? Oké. Dan gaan we nu echt de beste selectie niet maken. We moeten twee spitsen hebben. Hebben we nog ergens een spits? Spits. Centraal aanvaller. Hem kunnen we trouwens... Ah, nu schijnt die volle zon op mijn scherm, hè. Oh. Laten we Johan Cruijff... Laten we die daar inzetten. Taak voor het team geeft verbeterd. Oké. Okay. Ik heb dat niet verbeterd. Jij krijgt een rood. Jij voor 6 wedstrijden. Jij voor 6 wedstrijden. Laten we proberen om zoveel contracten nu te gebruiken. Dat die ook weg zijn. Kokeels, linksmid. Wat voor jou daar neerzetten? Eigenlijk moet dat een centrale middenvelder. Kijk, als ik jou nou daar neerzet, dan doen we die gootje doen hier weg. Dan, je moet eigenlijk, maakt er niet voor uit. Hem. Centraal aanval middenvelder. Dat is een Japaner die... Ja, dat is precies hetzelfde, dus laat ik die voor hem doen. Verdediging, daar moet een verdediger in. Oeh. Ja, laten we die... Ja, kunnen we maar... Deze geeft plus 9, maar hij staat... Dan op verdediging, dat is niet heel tof, dus we moeten voor hem... Kijk, dit is goed. Dit trekt zich door. Dan moeten we ervoor zorgen dat we nog... Eigenlijk moet ervoor zorgen dat we... Hem? Ruilen met hem. Is dat goed? Trekt hij door. Weet je, er komt dat dit oranje is, komt dat hij een andere competitie heeft. Maar als we nou bijvoorbeeld hem neerzetten, want eigenlijk hoeven we eigenlijk maar één. Kunnen we ook hier dat we... Laten we hem weg doen. Dit is ook een huurling. Laten we die dan op de bank zetten. Dat we twee bankhebbers. Dat we hem zo doen. Hij heeft rood, dus hij kan sowieso niet spelen. Op zich is dit dus onze teammaat 1. Oh, hij is ook nog een... Oh ja, hij is natuurlijk de, een keer de team van de week is het geworden. Hij is dus een huurling. Hij is een huurling en hij. Oké, okay, ik vind het zo prima. Zo is prima. Dan heeft er nog iemand een centrum vet wat. Wat heeft hij nog te melden? Gemengd contract. Oké. Okay. Laat die heel even daar staan.
beginnersdoelstelling. Contractverlenging. Ik ga even, ik moet een contract even kijken. Wie gaan we een contractverlenging aanbieden? Kijk. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 10, 6, 10, 7. Laat we hem meteen. Fuck die teams. Eindelijk. Fanny. Een contract van 4. Ik kwam. Zijn nu een is dat een 4? Hoe kan dat nou? Oeh, hij heeft nu contracten 78, Jezus. Nou heb ik hem te veel gegeven. Hé, hey, team van de week moeten doen. Speel een wedstrijd tegen een team of de week selectie. Oké, koop een contract. De goedkoopste. Ja, kopen, ja. Goed zo. Wij gaan. 200 kopen nu, ja. Hoe kan dat nou, ja? Kopen, ja. Nu toevoegen. Dat is mijn geluk. Teams bevestigen. Ik hoef niet verder te kopen. Die hoeft niet. Die heb ik gedaan. Beloning ophouden. Groene band. Daarheen. Kijk wat hij zegt. Oh, kijk. Oké. Ander uitdagen. Week 12 van het. Week van 10 december, week van 11 december en week van 12. Oh, ik kan ze ook veranderen, want het zijn niet mijn spelers. Maar toch zijn er gewoon spelers die gewoon niet normaal zijn. Oké, dan gaan we die dus volgende week denk ik doen. Dus dan liggen we nog weer een week naar achter. Maar maakt het even uit, ik heb nog eentje in winkel staan hier. Ook nog een spelers ofzo, of wat dat ook zijn. 4 items, 1 gouden. Oké, teams bevestigen. Hoppa, die hebben we. Dan moet ik naar stadions. Transfers. Transfermarkt, als ik het goed heb. Club items. Type, nu stadions, zo. Een keer.
maken. Ik ga eens even kijken. Johan Cruijff Arena. Stadion Europa. Waar werd die? Johan Cruijff. Wembley, dat is ook fucking duur. De stadion van Mexico. Kijk of die erbij staat. Dat stadion. Johan Cruijff Arena. Arena Overschalik. Hey, daar stond hij, daar stond hij, daar stond hij. Hier, daar stond hij. Kopen, ja. Nu toe, we hebben hem. We hebben de Johan Cruijff Arena. Dat is de Cardiff City Stadion. Oh mijn god. Jongen. Mensen is zo dom. Er staat Johan Cruijff nog op. Maar blijkbaar niet. Dat is er sowieso wel. Toi. Kwaliteit, gouden. Terug. Je kunt verder ook niet verder gaan. Hier staat hij, dit is de Johan Cruijff Arena, hier staat hij. Kopen, ja. Nu toewijs, dit is de Johan Cruijff Arena, zie je? Dan moeten we hem op RT bevestigen of niet? Terug. Mijn club. Mijn club. Hoe kun je... Hoe kun je die naam... veranderen? Selecties, daar moet ik op kijken. Hoe kun je dat doen? Nee. Hoe deed ik dat dan weer? Dan moet ik niet hebben. Mijn club, daar moet ik. Kiezen. Club E-teams. Acties. Maak dit E-team actief. Dat was hem. Deze snel verkopen. Ja.
We hebben dus uit nu thuis Red Johan Cruijff Arena en die. Goed guys, daar ga ik het hier zo bij laten jongens. Alles is nu perfect hoe ik weer. We gaan volgende week dus een Ultimate Team. Dat is toch ook een van onze doelstellingen. Deze Team of the Week selectie van de beste spelers in Ultimate Team. Geef jezelf een uitdaging door een wedstrijd tegen van in dezelfde selectie te voltooien. Het resultaat bepaalt welke beloning je verdient. Oké. Okay. Goed, daarna hebben we dit stuk ook gedaan. Dan moeten we alleen dit nog. En dit. Goed, maar dat komt helemaal goed. Kijk, dus ik ga het hier zo bij laten. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En tot volgende week dan maar weer, jongens. Mazzel!